zaken. Een blokje hout. Ja, pad en vuur is heet. Ik ben op de eerste, Diesel. Stik mij. Kom maar. Kom, Diesel. Hier dan allemaal. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Jelke is krijgt thuis van het zaadstraaien. Zaak Thomas die is klaar voor zijn eerste zaalvoetbaltoernooi. En ze zit de kachel even aanzetten. Lekker, lekker. En hoe is het met die Hildo? Ja? Dus mijn zaakje voetballen? Met Beppeta. Ja, dat waren de eerste beestjes hebben we dan, hè. En dan, nee, de wedstrijd maar in de zaal, zag ik zijn eerste toernooi. Dus dat is leuk even. En dan nog iets heel leuks op de planning. Want van de middag hebben we in de theatertuin, in het theatergebouw, hebben we Pieter Wilkens. Dus die komt uit de show. Dus ja, het belooft weer een hele leuke dag te worden. Is het een mooie tas, Hilda? Ja. Wat cool. Wie het glad op een dikke jelle voelt daar? Nee, volgend jaar. Oké. Maar Fries nog wel op altijd Fries nog wel. Ja. Nou ja, misschien zaken kun je vanmiddag wel even bij de theatertuur reetrieden heen. Dat wil ik sowieso doen. Oh, nou sure. Dan hebben we gewoon een iersbaan met muziek van Pieter Wilkens erbij zaken. Zaken. Gaan we gewoon iersbaan met muziek van Pieter Wilkens erbij. Oh, shit. Nou, kom maar. Kun je hier wijzen aan die kant op. Ik ging nog geen tijd van gewoon om mijn kracht gewoon te zetten, jongens. Uiteindelijk maar als eerst, maar ja, wat ze volle maar als eerst altijd, hè? Apart, hè? Wat leren, hè? Wat is een blokje, jongen? Ja, shit, nog wel. Goed zo, zaken. Een blokje hout. Ja, apart, hè? Vuur is heet. Apart, hè? Lekker, de kacheltje, jongen. Nou ja, wij zullen dus eerst nog even de beestjes doen. Wat dingetjes klaarzetten voor Pieter Wilkens. En dan maken we om 10 uur in de box wezen, in de wedstrijd, in de zaal. Want ik mag wedstrijd. En hoeveel? 4 moesten ze toch? Jouw keer. 4 keer. Nou, leuk. Nee, 2 keer, denk ik. 4 keer volgens mij. 4 keer? Oh, doe maar. 4 keer 4 toen nooit. Ja, dat is het fjouwertje spullen, denk ik. Of werkt het niet zo? Ik weet net hoe het werkt. Gewoon met jou. Het is voor u al alleen nog wat mij, hoor. Nee, ik was... Oh ja, en je hebt van de week voor het eerst al traind in de zaal. Vind je dat leuk? Ja, wat hier al in je week extra dingen meer of dat net? Ja, want we zijn hier het uitlijn. In de zaal is het beter samen nemen. Ja? Maar de onderkant van de voet ondernemen, hè? Kant. Ja? In de zaal is het beter naar de punt zitten. Oké, dus het werkt wel een beetje zoals op het veld. Heel hut. Orenballen ben het. Ja. Dus het werkt eigenlijk wel een beetje zoals op het veld. Ja. Dus doe maar. Dus als steeds van, nou, je kan zitten, hut en massa en dan is maar de punt zitten. Oké. Want dat is handiger in de zaal. Nou, Zei sure. Jouke. Nou, wij zullen even in actie. En ik zou zeggen, via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bij mij. Tegen snatten, joh. Alder. De nou stroef, denk ik. Goeiemorgen. Dit is mooi. Zit je op het ijs, Hilda? Hey, Diesel. Kameraad. Wie bent op het ijs, Diesel? Wat stik mij? Diesel. Kom maar. Kom, Diesel. Kom maar. Diesel zit er zeer van, hè? Kom, Diesel. Nee, zo dik. Ja, joh, dit gaat echt niet stikken. Zie dan, die onderste blok, denk je dat is het? Ja, ja, gewoon mooi is. Ja, het is wel bubbelig, maar het riekt wel lekker voor die baan. Zo lijkt ik nergens een bal in het rijdt. Hij is nou mooi bij. Nou jongens, dat is wel heel mooi. Van nu wordt de jeugd van met Jack. Pieter Wilkens is hier van 3 tot Noorderzoon. Nou ja, dan kunnen de jeugd hier mooi boeten op het ijs. Dat is wel mooi. Ja. Hoogheid. Ja, vies dat pad. Straks toe! Nee, oh. Oh, wat heerlijk het jongens. Je Lekker. lijkt nou een bal, of niet? Ja, wat nou hier? Je lijkt nou een bal, ja? Ja. Laat die bal maar lezen. Laat die maar lezen, zaak, oké? Dat is die GLS-bal. Ja, laat die maar lezen.
Oh, wat heerlijk, jongens. En hopelijk komt het centje er vanmiddag nog een beetje terug. Het is nou nog betierd. Het is nog net eens 9 uur. Dus, en het is nou net ja, het is wel fris, maar net koud. Kijk, er wordt nog wat kleiner. De kikkers hebben koude enkels. Ook een mooi skimmaatje. Oh ja, dat neus, ja. Ik weet net dat er hier niet mee Nee, die is. ook ik net. Er wordt nog wat kleiner. Ja, paard, hè? Hier is het glad, hè? Stopmachtig. Nou, toch nog heel de op het is, hè? Ja. Zal ik die in bij Beppe brengen? Moet een beetje koud, hè? Ja. Nou, met Beppe roepen, maat. Zag, die is bij Beppe. Ik zal de beestjes even het wetter in, want dat is ook alweer bevers natuurlijk. Dat is dan weer nooit doen. Hé, Leo! Ah, Siep! Ik ga wat wetter. Of hier Siep al wetter weg. Ik hier wat. Ik heb even wat. Ja. Het is alweer bevers zoet, hè? Ja, dat valt al, hè? Ah. Hup. Hé, jongens. Hier zal eten gewoon super of nog nee? Ja. Oh, super. Nou, jong. Maar shit, wat service. Die hintjes groeien als kool, hè? Ja. Mooi. Hé, jongens. Dat is een grieven weer. Die horen aan die wijhout zeker. Ja, joh, die werden zo zuter. Ik zei, Oh, ja. die maakt maar even weer los. Ja. Nou, die redden hun echt prima nou. hè? Ja, best hoor. Hey, Siep, ik ga een guide lassen. Doe je ooit hak. Kist ik net wat aan die hekken hier verletten, hè? Ja, kom maar joh. Gas, in het hak. Partij. Echt niet, twaalf. Ja, jongen. Die zet in vrij hier al. Ja. Nou, dat weer een uitje voor jou, jongen. Nou, beestjes weer kleren en weer in hun hak. Dus je moet mij de Hé, maar we zijn koffie man? Oh, heid. Nee, gewoon onder de vakken van de brekjes blowen. Nou, koffie hoor. Dan gaan we aan naar daarna naar de Westreen. Voetballen. De Westreen. We binnen bij de sporthal in de Westreen. Dat is de Cindy-zaken. En hoeveel wedstrijden weer? Nou, we hebben even opzacht. Draaien, hè? Ja. Ja. Nou, leuk man. Ik ga de zin in. En de zwier. Op in de rechterhand. Dus hier is een koeltje, meidje. Ja? Oh, dan kinderen mooi. Zo. Dan wordt het een soort rechttas. Hinnen. Tje. En dan gaat Ivan. Klasse, jongen. Wij zijn jou helemaal achterin. Alles binnen. Ah, jammer. Nee, 7. 1, 2. Oei. Oei, oei, oei. Spannend. Oei. Klassenzaken, jongen. Oh. Oei. Oh, wat een kozen, jongens. Dit is echt nog spannend, man. Ja, dat is wel goed. Was er away? Dat is heerlijk. Ja, rol op Jan. Woe. Oh, wat een skat. Oh, heel mooi skat van Ivan. Ah, jammer. Oh, jammer. Ah, helaas, helaas. Goed spelen, jongens. Goed hier, jongen. Aansnokkoos, hè? Wat mooi spelen dit, hè? En Ildo maakt het her echt wel heel goed. Wat ben je onderaan, Ildo? Stickers plakken? Is het niet? Oh, wat mooi. Nog eens? Het is wel een heel mooi boek. Dit is toch zo'n oertrekker, zeker? Ja, Oh, wat mooi. Ildo, maar ze zien ook een mooie hinderkes. En eenhoorns. Die is mooi. Oh, zaken die moeten weg. Nou, succes jongen, hè? Zet hem op. Ja, ze waren de wedstrijd. Zaken zit er klaar voor. Goed zo, Rolf, ja. Zaken aan de bal. Naar Milan, naar Milan. Oeh, jongens. Naar Milan. Kom op, Milan. Oei. Ja.
Zaken. Oei. Ja jongens, het is toch wel heel los voetbal hier dan op het veld. Het is wel spannend, hè? Zakenbal. Oei, nee. Volle snelle voetbal, hè? Er gebeurt volle meer. Stoppen! Rolf Jan. Jammer, jammer. Het is te druk daar, jongens. Oei, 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 gevaarlijk. Hele goede redding. Super, Nathanael. Ivan onder de bal, Ivan onder de bal. Oei, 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 oei. Oh. Oh jongens, ik ga het zweten op. Ik heb het is spannend. Wat leuk is dit. Rolf Jan aan de bal. Zaak zit even op wissel. Maar toch even gerouleerd worden natuurlijk. Maar we vinden dit leuk om te zien. Die mandjes zijn er ook aardig niet aan. Oei. Ivan aan de bal. Oh, hoppa! Klasse, Ivan. Hoppa. 1-0. Zaken zit er weer in. Ja, Lucas. Oh, wat een buffel, jongen. Lucas? Lucas, ja. Ja, dat is mijn vriendje. Is dat je vriendje? Ja. Ja. En maar staan het zin een voetbalje heen. Ja. De hinder niks, hè? Lijkt wel leuk. Ik wacht op vaak op mijn Lucas is nummer 10. Oeh, hey, goed zo Nathanael. Hoppa, mooie redding. We hadden nog 58 seconden op de teller. Als het cheese Je naam had het zien. als het cheese komt, is het jochie altijd altijd. Oh, dan gaan we altijd. Doen we. Doe ik mij en mij. Oh, dan gaan we aan altijd. Aniek, ja, oeh. Oei, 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 oei. Oh, mooie actiezaken. Milan aan de bal. Dat is mijn zoon, Zaken. 4, 3, 2, 1. Applaus jongens, goed spelen. Lukt het heel wel voorzichtig. Maar streven omheen en rennen. Kom maar. Ja. Mag jij die VS geven? Ho, net op het veld. Tel hem maar op hoor, hè? Hier, Neil. Aan Hilde op het veld. En alweer de laatste wedstrijd in de wedstrijd. Wat zei het? Zaken, kom op! Zet hem op, Zaken! Kom op, Zaken! Het staat nog steeds 0-0, jongens. Het kan nog alle kanten op. Maar we gaan net zo volle tijd meer op de klok. Nog 1,38. En de tijd zet hartstikke. En 0-0, jongens. 0-0. Nou, goed spelen. Super. Nou, jongens, het zit er weer op. Zaak, wat voelt je van? Net leuk. Nou. Het voelt wel leuk om in ieder geval een tafel te liggen. Ja, nou, dat is toch best goed. Maar we hadden nog meer partijtjes. Ja, dit weer de eerste keer. Maar ik snap wel dat het een beetje baas, maar ik vind dat je hem ook wel heel gerust op jezelf is. Maar je deed wel super goed. En nu weet je hem ook weer op trainen, Matten. Toch? Ja. Van die lekker rijden? Ja? Rolf Jan en misschien zo'n Levi en iemand anders. Oh, leuk man. Gezellig. En hier is alles al klaar voor Pieter Wilkes, ja? Ja. Maar eens even chill. Leuke zitjes alweer. Nou, hier kan Pieter wel staan, denk ik. Hier kan Mees zitten. Doe ze eens lekker te eten. Tadaa. Maar staan maar even insjongen, ja? Nou, maar eens even chill. Al je leuke hoekjes hier. Oh, de telefoon, man. En wat ging je maar doen, jongens? Redelijk. Reetrieden. Zullen we die redens eens even passen, Jarle? Ja. Beziek je het eerst maar eens op de score. Gaat echt wel, jongens, hè? Zo. Nou ja. Oké. Nou ja, de stembanden ben ik goed.
Allemachtig. Maar de reden zijn onder binnen zaken? Dat was net. Nou. Is goed leven. Rennen is maar even, dat is echt leuk. Ja, raar. Rolf-Jan die is de bekkel, die begint al. Goed zo, Rolf-Jan. Hoi. Oh, maar wie wil graag een stoel boeken? Tante. Oh. Ik wil het van mij. Klasse, ja. Goed zo, jongen. Dat is hartstikke goed, man. Gewoon probeer je. Net de hut wollen. Goed zo, Rolf-Jan. Ja, nou, laat hem gewoon staan. Beetje naar de zijkant daar. Ja, goed zo, jongen. Rustig, jongen. En als het valt, hindert niks. Mem valt ik nog heel veel. Ja, ik zal het zo weer op. Ja. Goed zo, jongens, hè? Nou, denk eerst al. Zo mooi is wat. Oké. Ik ken die net als heel goed. Ik ken je goed midden van. Net zo. Rolf wel echt. Wie, nou, ja. Zus zelf maar even. Je wil een heel mooie sneeuwengels maken van de ijs. Zus, ze zijn heel mooi. Echt prachtig. Zie. Dat verdient het eruit. Mooi. Lekker weer een outline, hè? Zo. Outline. Ja, oké. Nee, doe je stilstaan met die sneeuwengel. Zie, hier is echt een heel mooi, ja. Wauw, zaken. Wat goed. Oh. Nog een keer. Een muntje verzinnen. Wat doet ze hier nou? Dit mooi. Ja, ik zeg. En ze had er muziek bij. Master Shinna gaat er al. Oh, het gaat mal. Al je mensjes. Dit is leuk, hè? Wees op het is. Nou, ik zit naar binnen, want Pieter Wilke zit er. Die gaat zo beginnen met showen, dus maak je er een gezellig midje van. Ik ruis je op van de Koek en soep, jongens. Hoe dat past. Een verse koek en soep, jongens. En de jeugd is nog heel tijd mooi om het rijden erin. Leuk, jongens! Nou jongens, het is echt een topdag. Van de mooie voetballen. Nou, let eens zien. Wie maar even zien hoe goed dat er is. Oh joh, maar zie je, sliekjaar. Goed zo, zaken. Oh, en hier is de koek en sopie. Mooi man.
Nou jongens, de band reed er mooi. Pieter Wilkes zond. Ik ging genieten van de muziek. Ik zou zeggen, voel dit nou een leuke vlog? En een night vlog!